best wel lang heb ik getwijfeld, heb ik wel het goede gedicht uitgekozen. Totdat ze net een kwartiertje geleden ik haar weer zag. De vlinder. Werkelijk waar. Ja, ik zie hier iemand die bevestigt wat ik zeg. Elke tweede paasdag zie ik hier een vlinder. Een belofte. En het gedicht is ook een belofte. In de bloembol is de krokus. In de pit de appelboom. In de pop huist een belofte. Vlinders fladderen straks rond. In de koude van de winter groeit de lente ondergronds. Nog verborgen tot het uitkomt. God ziet naar zijn schepping om. Elke stilte kent zijn zingen. Zoekt een woord, een melodie. Ieder duister wacht een morgen. In dat licht is alles nieuw. Het verleden bergt de toekomst. Wat die brengt, je weet het niet. Nog verborgen tot het uitkomt. God alleen herschept en ziet. In ons einde is de aanvang. In de tijd oneindigheid. In de twijfel ligt geloven. In ons leven eeuwigheid. In de dood het nieuwe leven. Overwonnen alle strijd. Nog verborgen tot het uitkomt. God alleen herkent die tijd. En als u het nog eens wil nalezen, lied 982, gewoon in het liedboek. Dank aan ProRegen. Dat is weer prachtig, dankjewel. Elkaar beter leren kennen. Ik ben er druk mee bezig. Ik ben nog lang niet uitgeleerd hier in Heerenveen. Bij de uitgang sta ik om, als u dat wilt, om een parochieblad mee te geven. Hoe kun je elkaar beter leren kennen? Nou, dat katholieken het gemeenteblad van de protestanten leren lezen. Dat we elkaars websites bekijken. Dat we eens een keer naar elkaars vieringen gaan. En zo bouwen we bruggen. En zo worden we mooi, langzaam maar zeker groeien we naar elkaar toe. U mag gaan staan voor het slotlied en de zegen.
De Heer zij met u. Zegen u de Almachtige God, de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Gaat nu allen heen in vrede. Wij danken God.